Veronique is echt heel kwaad, schat. Dat komt wel goed. Ja, ik weet het niet. Ze wil per se haar gelijk halen op eender welke manier. Als zij er haar een tijd wil insteken, moet ze dat maar doen. Hè. Ik ben er niet gerust in. Sst, dat komt goed, schat. Schat. Ik zou graag hebben dat je een klein beetje redelijk bent. Ja, kijk, het is Veronique die moeilijk doet. Hè. Ja, maar misschien moet jij eens met haar gaan babbelen. En je moet dat niet doen voor jezelf, doe dat dan voor mij. Oké, ik zal morgen naar Van den Bossen gaan en ik zal met haar gaan babbelen. Ja, doe dat. En probeer eens tot een compromis te komen. Compromis? Niks compromis. Ze moet haar eisen intrekken. Ik ben dat koppige gedoe beu, hè, van alle twee. De sfeer op het werk is helemaal naar de botten en Seb is hier thuis ook nog. Ja, sorry, laat er ons over zwijgen. Door erover te zwijgen gaan we het probleem niet oplossen. Schat, oké, ik zal er morgen naartoe gaan en ik ga met haar babbelen. Om haar te overtuigen.